Café Montego Bay. Eigenaar Benny Alexander. Al bijna 40 jaar een begrip in Venlo. Hij neemt ons mee ver terug in de tijd. Dit is een familiefoto, gemaakt in de binnenlanden van Suriname. 1 juli 1963, precies 100 jaar na de afschaffing van de slavernij. Mijn oma, mijn overgrootmoeder en mijn nicht. En daarvoor waren er nog 2 anderen. De eerste dan die de slavernij heeft meegemaakt. Dus de oma van mijn overgrootmoeder heeft de slavernij meegemaakt. De viering van Kitty Kotti. Voor de eerste keer ook in Venlo. De Surinaamse gemeenschap is hier niet heel groot. Dat maakt de boodschap niet minder belangrijk. Dat er gewoon geen plek moet zijn voor racisme, voor discriminatie. Dat is voor mij uiteindelijk de algemene boodschap. En dan maakt het niet uit of het voor Surinamers is of voor andere minderheidsgroepen. Ik denk dat de boodschap gewoon moet zijn dat racisme, discriminatie op kleur, geaardheid, etc. dat gewoon geen plek moet hebben in onze samenleving. Samen met zijn oom Benny helpt Cedric mee aan het programma voor maandag en dinsdag. De zoektocht naar zijn Surinaamse roots is belangrijk voor hem. De toekomst ook. Zeker als artiest. Zie maar alles als een king runner. Zonder me af en al die misgunnen. Eerst enigst die al die nog als een fish lullen. En op 1 juli is er hier in het café is er, een muziekprogramma. Er komen 2 bands. Ik zal ook een stukje voordragen. En ja, er is een DJ en daarnaast is ook eten. En ja, vooral veel gezelligheid. In deze straat is ooit het Zomerparkfeest ontstaan. Van iets kleins naar een evenement voor allen. Voor Kitty Kotti in Venlo is dat nog heel ver weg. Maar het begin is er en dat is er voor iedereen.